the legend of the phoenix all ends with beginnings. What keeps the planet... Oom Hiemke is een echt familiebedrijf. En wij runnen dit bedrijf met 2 dochters. En we zitten op dit moment volop in de Lidsband. En doordat wij met de band en met de Lidsband zitten, zijn die van wij moeten met deze doelgroep proberen te komen. En we moeten zorgen dat we meesten met jonge gezinnen het eiland aantrekken. Want we hebben hier natuurlijk een hele grote dingen. We hebben ruimte, we hebben de rust, we hebben de veiligheid voor het eiland. En dat trekt een hele grote meesten bij Lidsband. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. De beurs is voor u slagen wanneer wij op die beurs goede contacten lezen. En dat gaan we helemaal net automeren aan een aantal bezoekers. Dat is voor u net automeren, want het kan best zijn dat er over 2 jaar pas in uw stad komt en zegt van goh, ik ga op de beurs jongen en dat lijkt mooi en dat wil je prima voorwandelen. En dan kom ik 2 jaar later nog eens een keer in het eiland naar de beurs staan. En nee, echt net, we zeggen echt net van goh, we moeten het zien misschien op 20 of 30 of 100 jaar. Nee, iedereen is welkom en een goed contact is voor u het allerbelangrijkste. Come too far to give up.